De staatsgreep van 11 september 1973 in Chili is een datum die bij veel Chileense vrouwen nare herinneringen naar boven brengt. Vrouwen werden seksueel gemarteld en vastgehouden tegen hun wil. Na meer dan 45 jaar heeft een aantal vrouwen hun verhaal gedaan over wat hen is overkomen. De documentaire Quiénes Somos Ahora, of in het Nederlands Wie Wij Nu Zijn, ging zondag 12 mei in première. Cecilia Muñoz Guzmán vertelt hoe zij dat zelf ervaarde. No me costó tomar la decisión. Me gustó hacer el documental por la idea de difundir y de dar a conocer al mundo lo que pasó en Chile en dictadura. Lo encontré que era bueno y que era constructivo para nosotras. Eso es difícil conversarlo y expresarlo porque eso está latente en nosotros. Siempre lo tenemos en nuestra memoria. Siempre lo estamos recordando, aunque no quisiéramos, pero siempre lo recordamos inevitablemente. Pero es difícil hablarlo, aunque siempre lo estamos conversando entre las compañeras, pero siempre se nos hace difícil. Sí me gustó bastante. Quedé conforme, quedé contenta, feliz del documental, el final, cómo se hizo. Pensé, yo tenía menos expectativas con el documental. Como me había hecho poca expectativa, quedé muy contenta, que me gustó mucho. De documentaire is gemaakt door drie Nijmeegse vrouwen. Hannemijn de Groot, Michelle Bouwmans en Doetie Bakker. Bakker vertelt hoe dat voor haar was. Ik was tijdens de dictatuur in Chili en kwam erachter dat heel veel vrouwen werden verkracht. Dat hoorde ik overal. En dat was ongeveer dik 30 jaar geleden. En toen dacht ik altijd, daar moet ik iets mee. En dat is eigenlijk de aanleiding toen geweest om ooit, 30 jaar later, de film te gaan maken. In Chili wordt dit heel erg onder de mat geveegd. En ze proberen het er niet over te hebben. Het bestaat gewoon niet. Seksuele martelingen, daar hebben we het over. Hè? En daar hebben ze van gezegd, nou dat bestaat niet. Martelingen in zijn totaliteit wel. En wat bleek dus, is dat eindelijk, na al die jaren, er echt vrouwen op het punt staan en nu willen we potverdomme gerechtigheid. Dus die waren ook echt zover om te zeggen, nu gaan we ons verhaal vertellen. Dus eigenlijk kwam het prima samen. Zelfs bij het herkijken van de film, zeg maar, toen we in de editing zaten, dan iedere keer bekroop me echt gevoelens van ontzettende kwaadheid en onmacht. Het doet iedere keer weer wat met me. Maar toen op het moment zelf, dan had ik ook zo van, nou, dit is toch niet te geloven dat jullie hebben mee moeten maken en mee moeten dragen al die jaren. Maar nog steeds, als ik de film zie, dan weet ik precies weer waarom we het hebben gedaan. In het najaar is de documentaire te zien bij Lux.